het live beleven. Dat is zoiets anders dan dat op je iPad te kijken of een cd. Echt, dat voelt anders. Als je in de verte zag ze een klein licht. Dat live beleeft, dan voel je letterlijk zo die trillingen in je lijf. En dat heeft zo'n extra dimensie. I won't. Wat mij vooral heel hard opvalt bij deze voorstelling is, ze zitten heel vaak letterlijk met open mond te kijken. Zo. En dan, ja, zelfs als ik daar dan mee in de ogen kijk en daarmee interageer, dan blijven die zo nog stil kijken. Ja, en ik probeer dan altijd erachter te komen wat dat die denken, wat dat er in hun hoofd omgaat. Het is ook zo dat op het einde laat ik de kinderen ook meedoen. En op die manier worden ze echt een beetje deel van de voorstelling. Dus als je kinderen ook dat kunt laten meedoen, meevoelen, ik denk dat dat het grootste verschil is dat ze niet hebben als ze niet naar zo'n live dingen komen kijken.